Welkom dames en heren, het is de tweeling. Lezing voor de week van 11 tot en met 17 juli. Is een verdrietige week, tweeling. Er zijn heel veel slechte nieuws komt van oud en onderrichten. Heel veel van jullie tweeling. Ik hoop soms wat op een goede nieuws. Maar het is niet wat jullie had gehoopt. Oké, dus hier zien wij emotie, verdriet en emotie. Heleboel van jullie krijgen een soort van verdriet in deze week. En de central point is thuis. Voor sommige van jullie. Some sort of nieuws komt thuis. Of some sort of nieuws komt bij jullie. Dat is niet zo positief. Oké. Mensen nou recognizen. Heel veel van jullie tweeling. This is your house. You recognize dat Esther had de waarheid niet gesproken in de verleden. Informatie is nou boven water gekomen. Heel veel van jullie tweeling is verdrietig met some sort of communicatie of een stier. Some sort of informatie dat de stier had aan jullie tweeling gegeven in het verleden is hoort niet klopt of het niet klopt. Dus als je bekijkt verdriet vanuit de hoek van familie, kom op. Dan zien wij verdriet vanuit vriendengroepen, dus familie en vrienden. Heel veel van jullie had gelijk over een problematische situatie. Heel veel van jullie weet en was op de juiste weg over een situatie. Is zoiets als verdriet, omdat jullie worden verdrietig door een situatie met vrienden. Vrienden brachten jullie tweeling in some soort van verdrietige, diep verdrietige, problematische situatie. En mensen nou krijgen inzicht, jullie tweeling nou krijgen inzicht dat vrienden had je gebracht in dingen dat was niet gebaseerd op de waarheid, oké? Omdat de zware in de omgekeer, dat betekent in de huis of de stier, er is iets mee te maken met een vriend of kennis. Dat was een stier dat sprak de waarheid niet. En nu is een situatie waar sommige van jullie some sort of communicatie dat een stier had aan jullie gegeven. Nou krijg je dat het was niet gebaseerd op feiten. En het was niet waar. Heleboel verdriet in de huis van boodschatten en leo's. Zeer deceptive play of een vriend of een kennis dat is een leo en een boodschatter creëert verdriet voor jullie tweeling. Emotional einde met issues en problematische situatie, omdat door de logens van een stierpersoon, that collaborate with a ram and create some sort of a problem, and had jullie tweeling daarin bijgetrokken. Het affect je family en het affect je kennis. Dus sommige van jullie, het affect de kennis, en sommige van jullie gaat je family affecten. En een heleboel mensen nou krijgen inzicht van een vispersoon. En deze vispersoon is van another plaats, another stad, another city. Sommige van jullie tweeling wacht op informatie, wacht op some soort van communicatie
van iemand van another plaats of another staat. En weet je, het is een situatie waar sommige van jullie denk ik ga terug naar mijn familie. Sommige van jullie recognize dat ik alleen in een plaats of meer zo van jullie denk is het niet beter dat ik ga richting mijn familie. Er is zoveel emotie dat affect jullie in deze week waar jullie tweeling gaat nou recognize dat alleen red ik niet, maar dat is niet zo. Het is gewoon dat je je vertrouwen alleen in de verkeerde mensen geplaatst. En nou jullie tweeling krijgt inzicht en recognize, ja, ik moet dingen anders in mijn leven doen. Het is zoiets als communicatie levert op niks. Zoiets als jullie tweeling en geholpen het en had alle je op en alles in één situatie, in één ding. En dan opeens krijg je dus nieuws en recognize dat het gaat niet de manier dat je had geholpen voor. Oké, dus ik ken dat je een sollicitatie, je deed een sollicitatiegesprek of je deed some soort van aanvraag en je krijgt een nieuwsaanvraag, is niet goed, dat soort van situatie. Dus ik ken dat jullie tweeling wachten op some soort van contractual overeenkomst, dat soort van situatie, en dan komt het niet. Dus dat soort van situatie komt op. So, tweeling, het hangt vanaf wie je bent, wat er gebeurt en hoe. Dat is disappointment op maandag voor sommige mensen, niet voor iedereen. Dinsdag komen jullie achter dat een groot oneerlijk spelletje was gespeeld en dat Esther niet de waarheid gesproken. Oké, emotional einde voor heel veel van jullie met relatie, vriendschappen, dat soort van situatie. Heel veel van jullie tweeling gaat even nadenken om te gaan verhuizen in het buitenland of verhuizen naar huis of gaat even terug naar huis, naar je familie. Omdat hier zie ik dat heel veel van jullie tweeling denken over familie of denken om een nieuwe start te gaan creëren. Ergens anders, omdat hier is de verdriet. Je bent zo verdrietig. Hier is waar daar je verdriet lag. Is het een relatie dat is behind je? Is het werk dat is behind je? En je besloten in een andere stad te gaan zoeken of dat soort van situatie. Maar aan het eind van de week, heel veel van jullie tweeling krijgt de begin van de week en dan ga je in de weekend voor jezelf even in jezelf gaan zitten nadenken. Wat is de beste mogelijkheid en welke richting te gaan? Welke richting op? Wat nou? Oké, dat soort van situatie. Dames en heren, ik wens je een fijne week. Ik hoop dat dit helpt een beetje. Some sort of communicatie dat komt van mijn stier was niet correct. En dat geeft een heleboel problemen voor jullie. En zodra gaat jullie nou recognize en zien precies wat was aan de hand en hoe dat affect je leven. En hoe ga je je leven nou oppakken. Namaste.